CIC viert 50-jarig bestaan. Staking RGD opgeschort. En Frans leren door te sporten. Goedenavond en welkom bij een nieuwe uitzending van je eigen journaal. Dit jaar bestaat het zeebedrijf CIC 50 jaar. In verband met hun jaardag organiseerden zij vandaag een rondleiding voor de media. Eén voor één rollen ze over de band. De flessen van de schoonmaakmiddelen worden hier goed gevuld en daarna gesloten. Consolidated Industry Corporation, CIC, bestaat in november 50 jaar. Om dat te vieren willen ze wat teruggeven aan de Surinaamse bevolking. Ze organiseren een groot evenement met veel water en zeep. Ocean Splash. Je kan een kaartje krijgen door een lege verpakking van CIC terug in te leveren. De fabriek hoopt dat mensen zoveel mogelijk lege verpakkingen komen brengen. Zo kunnen zij ervoor zorgen dat er weer nieuwe dingen van gemaakt kunnen worden. Op 26 augustus vindt Ocean Splash plaats van 11 tot 6 uur op het KKF-terrein. En na Ocean Splash hebben we in oktober starten we met de Back to the Future Ozone schooldagen. We zullen op verschillende scholen door alle districten gaan we dus met kinderen een interactieve video bekijken en zullen ze ook een interactief spel doen. En daarin in die video zien ze hoe was het nou om vroeger kleren te wassen, hoe deden mensen dat nou vroeger, hoe doen we dat nu, maar ook hoe gaan we dat in de toekomst doen. Dus het wordt eigenlijk een hele educatieve middag of een uurtje, duurt niet heel erg lang, waarin kinderen dat komen te leren. De producten uit deze fabriek worden geëxporteerd naar 14 landen over de hele wereld. In het laboratorium doen ze proefjes om te zien hoe ze de beste producten kunnen maken. Ze hebben zelf wasmachines staan om dit te testen. Als wij het kopen in de winkel, is er dus al heel wat aan vooraf gegaan. Maar wat moeten we doen als onze schoonmaakmiddelen op zijn? Wat gebeurt er met al dat plastic dat we weggooien? Die plastic zakken en de flessen zetten we als in vuilniszakken samen met ander vuil. Dan wordt het opgehaald door de vuilniswagen. Ze moeten het in een ton gooien. En dat is zo dat land zo schort. Het soort vies. Veel plastic flessen in een goed terechtkomen, dan komt er een verstopping. En dat is niet goed voor de mensen die daar wonen. Uiteraard komen heel veel spullen, eigenlijk alle producten van CIC komen in verpakkingsmateriaal. Dat is vaak plastic materiaal. En dat plastic materiaal verwerken wij al een aantal jaren bij een bedrijf, Amreco heet dat bedrijf, die ervoor zorgt dat het verpakkingsmateriaal, alle plastic flessen, weer worden gerecycled. En gerecycled, dat houdt dus in dat het weer wordt verwerkt. Het wordt schoongemaakt, het wordt weer misschien kapot gemaakt. En van de kapotte stukjes plastic kunnen ze weer nieuwe plastic flessen maken. Ze doen dus tegelijk iets leuks voor de Surinaamse bevolking en iets goeds voor het milieu. Er zijn ongeveer 2000 kaartjes voor het evenement. Dus dat betekent 2000 plastic afval minder in ons milieu. Emiel maakt leuke lookalike foto's van celebrities. Ook dit jaar een centrale plek voor VOS-inschrijvingen en acties RGD afgelopen. Deze berichten zie je vandaag in onze korte nieuwsblok. De acties van de medewerkers bij de regionale gezondheidsdienst RGD zijn afgelopen. Carlos Helberg van de Werknemersbond geeft in een reactie aan Star News aan dat de stukken voor de salarissen zijn goedgekeurd door het ministerie van Financiën. En dat die stukken reeds naar de banken zijn. Dus als alles goed zit, moeten de werknemers vandaag hun geld hebben op hun rekening. De personeelsleden van de regionale gezondheidsdienst waren in actie omdat zij hun salaris voor de maand juli nog niet hadden ontvangen. Nu maar hopen dat dit probleem zich niet herhaalt. Ook dit jaar heeft het ministerie van Onderwijs gekozen voor een centrale plek waar ouders hun kinderen kunnen inschrijven. Het gaat om scholieren die geslaagd zijn voor het VWO, HAVO, IMEO, SPI, CPI en ACI. Het ministerie van Onderwijs heeft besloten deze methode ook dit jaar in te voeren, zodat scholieren zoveel mogelijk dicht bij hun woonadres een school vinden. Maar niet dat alleen.
Hierdoor kan het ministerie voorkomen dat ouders en leerlingen bivakeren voor de scholen waar zij graag ingeschreven zouden willen worden. Alle geslaagden voor het VWO, HAVO, IMEO, SPI, ACI en CPI kunnen zich al vanaf morgen registreren. Dat gebeurt op het ministerie van Onderwijs. Volgens het ministerie moeten er voor het komend schooljaar ongeveer 11.000 leerlingen geplaatst worden op een VOS-school. De geslaagden die naar het Natin willen, moeten zelf naar de school om zich in te schrijven. Van Ariana Grande, Nicki Minaj tot Beyoncé. De Italiaanse Emil maakt op zijn manier super grappige lookalike foto's van bekende personen. Die plaatst hij op zijn Instagram profiel. Hierdoor heeft hij ook al een heleboel mensen aan het lachen gebracht. Zijn account blijft maar groeien. Hij heeft nu al meer dan 235.000 volgers. Emil maakt de foto's zo creatief mogelijk met alles wat hij in huis kan vinden. Zoals toiletpapier, vuilniszakken, foilpapier tot pasta. Alles telt. Surinaamse schoolkinderen hebben dit jaar veel bezoek gehad van kinderen uit Frans-Guyana. Hier zorgt de organisatie La Villa Internationale voor. De ontmoetingen moeten ervoor zorgen dat de Surinaamse kinderen de Franse taal op een leuke manier leren. Bonsoir. Kinderen van Frans-Guyana en Suriname komen hier op deze plek samen. Door te spelen en om te gaan met kinderen van Frans-Guyana, leren Surinaamse kinderen meer over de Franse taal. Het is een zeer vrije, ontspannen en creatieve manier van scholing van de Franse taal. Comment tu t'appelles? En dat geef jij als antwoord? Omdat er zoveel personenverkeer is tussen Suriname en Frans-Guyana, dan denken we dat het ook belangrijk is dat we onze Surinamers een beetje Frans verstaan of een beetje Frans kunnen leren. In het Frans zou ik graag willen zeggen de tientallen, de honderdtallen. Hoe je kinderen moet groeten, andere mensen moet groeten, hoe je mensen kan bedanken. Waar ik woon, hoe ik heet. Dit is belangrijk voor onze ontwikkeling, omdat we meer talen leren. Tijdens dit schooljaar zijn er al 9 groepen met Franse kinderen naar Suriname gekomen. Ondanks de kinderen elkaar niet onmiddellijk verstaan, lukt het samenspelen prima aan de hand van gebarentaal. Ook zijn er steeds begeleiders aanwezig om te vertalen. De Surinaamse kinderen, zij komen na school hier zo. En tussen 2 en 6 uur doen ze mee aan de activiteiten samen met de Franse kinderen. Dus dan gaat het om sport, het gaat om zwemmen, het gaat om art, kunst dus. Het gaat om dansen. Ik heb geleerd over planten, hoe je taaierblad moet planten en bemestigen. Hoe je kleren kan verven. Eigenlijk vind ik dat alle scholen zo moeten zijn hoor. Het is anders dan op mijn school. Surinaamse scholen hebben het oostelijk buurland nog niet bezocht. De organisatie is samen met hen bezig dit in orde te maken. Hopelijk is het volgend jaar al mogelijk om te gaan. En de 10 minuten zijn alweer om. Ja, maar morgen zijn we er weer. Slaap lekker en tot morgen. Doei doei!